the 90's. Joe, all the way. Ja, en in 1997 stonden de broers Hanson in maar liefst 27 landen op nummer 1. Oh. En toch kwamen ze nooit bij ons langs. Foei. Maar ze hebben dat onlangs goed gemaakt, want op 9 juni gaven ze voor het eerst een concert in België. Dat was in Trix in Antwerpen. En onze collega Elke die ging Isaac, Taylor en Zack interviewen 20 jaar na dat succes van MMMBop. Nu, ze vroeg aan de jongens of ze dat liedje intussen zelf nog niet beu zijn en of ze het nog graag zingen. Yeah, absolutely. Because it's a part of your history and it's part of what has made you who you are now. And so few bands get the chance to have songs that will last for years and years. MMMBop, as an example, I mean, it's a song that is actually about the fact that very few things will last. Mm-hmm. It says you'll go through, you have so many relationships in this life and only one or two will last. And thankfully, we have fans in Belgium who, even though we haven't been here, right, haven't been playing shows, they've still continued to say, we want to see you, we want to see you. And, so here we are today, 20 years later. And that's very cool. You always want to share your new music. You always want to share what you're doing. But I think we're not afraid of our past. And we think that's important. Ja, ze willen natuurlijk hun nieuw materiaal aan ons laten horen. Want die Vlamingen, dat zijn eigenlijk maar zagen. Hè, want die zijn blijven zagen. Kom eens langs, kom eens langs. En kijk, voilà, het heeft wel 20 jaar geduurd. Maar het is er eindelijk van gekomen. En ze komen dus met nieuw werk bij ons. Maar ze zijn absoluut niet bang van hun verleden. En die MMMBop, dat is nu eigenlijk juist een song die precies gaat over het feit dat er maar weinig blijft duren. Dat er maar enkele relaties voor het leven zijn. En zo verder enzovoort. Ze zijn er zich wel degelijk van bewust dat ze gezegend zijn. Dat ze deze klassieker hebben waarvan het succes blijft duren. Kleine jongetjes worden groot. Ondertussen zijn de Hanson-broertjes flinke kerels van 36, 34 en 31 jaar oud. Ja. Ze hebben samen 12 kinderen. Oh. En Taylor, tussen haakjes de knapste, laat Elke van Mello weten, die heeft er 5. Oh. En Elke vroeg aan de broertjes wie nu eigenlijk de beste papa is. Well, I hope for Taylor's sake he's the best dad, because he has the most of them. I think it is most certainly true that I am the best dad for my children. Yeah. And one thing that's true about our kids, and I think people, just because it's kind of fun, right, to go 12 children and to include them, but just like our personalities, our children are very different. Do they play music? My kids, they're toying around with the idea. Let's say that. What they will be. Who knows what they'll do? But the main thing I think for me is to give them the same experience that we had. Right, when we were young, our parents encouraged us but didn't push us. Right, they said if you want to do something, do it. And we were able to go do it and start really young. So I'll do the same thing for them. Ze vinden zichzelf de beste papa voor hun eigen kinderen, maar net zoals de 3 broertjes zelf onderling enorm van karakter verschillen hun kinderen ook van karakter. Ze zijn ook muzikaal, maar het wordt door hen zeker niet gepusht. Ja, Hanson was in de jaren 90 uber populair bij de jonge meisjes, hoeft het nog gezegd. Meisjes die nogal luid kunnen schreeuwen. Te luid zelfs, want Isaac, de oudste van de 3, die hield er zelfs gehoorschade aan over. Echt waar, luister maar naar wat zijn broer Taylor daarover te zeggen heeft. When we started using ear monitors, which is like, usually on stage you have speakers that face the band. So we started using ear monitors, which, protect you from like the volume, but only put in what you want, the music. We were one of the earliest bands to use those actively because we really couldn't hear on stage. The audiences were so loud. Yeah. In fact, the band still holds the record for the loudest audience ever recorded. Ja, het zijn recordhouders van het luidste publiek ever. Die meisjes, die schreeuwden erop los. En zo komt het dat zij eigenlijk als een van de eerste in-ear monitors gebruikten. Dat zijn van die oortjes waardoor je eigenlijk alleen maar hoort wat je moet horen en al de rest niet. Dat was echt nodig, want zonder die oortjes hoort ze zichzelf gewoon niet door het gegil. Op Joe draaien we MMMBop regelmatig en Elke vroeg zich af of ze dus dankzij ons nu niet gewoon binnen zijn en kunnen leven van de opbrengst van dat nummer. No, we couldn't just live off of them. But one we wouldn't, but no, I don't think we could. You see in our career that we've continued to invest in ourselves, whether it's
building a studio or starting a record company, or we put that, everything we get, we put it back in so that we can keep going. You know, there's no accident that we're a band 25 years later, because we've been looking to say we want to be a band in 25 years. And we're still saying that today. Ze konden er dus niet van leven om de simpele reden dat ze zelf investeren in alles wat ze doen. Al wat ze verdienen steken ze in nieuwe opnames, in de bouw van een studio, de release van platen, het oprichten van een platenfirma. Dat is de enige manier om het zo lang vol te houden, in hun geval dan. Ja, we zijn er nog niet meteen vanaf, want ze gaan nog heel lang door als het van hen afhangt. Nu, tot slot was Elke natuurlijk ook heel nieuwsgierig naar enkele dingen uit de 90's. Als ze konden kiezen tussen Céline Dion of Britney Spears, dan kozen ze, jawel, voor Céline Dion. Ze hebben blijkbaar liever een Game Boy dan een Furby, dus ze zouden niet echt meedoen met onze wedstrijd dan. Pulp Fiction, die haalt het van Titanic als favoriete film en Oasis van Nirvana als favoriete band. En dit is wat ze antwoorden op de vraag wat hun favoriete artiest uit de 90's was. I might say Lenny Kravitz, actually. I mean, again, 90's is funny because, I mean, Lenny had a breakout in the 80s, at the end of the 80s, but he, you know, the 90s, I feel like his persona was at its best right there, late 90s, early 2000s. Yeah. It's hard not to say Michael Jackson, just because Black or White is such a great record. It's such a great record. If I just think about sort of something that pops out as a great song from the 90s, that's a record that always sonically, rhythmically, there's so many good things about it. Yeah. Ja, Lenny Kravitz was qua persoonlijkheid voor een van de broers de uitschieter in de 90's. Volgens hem was hij dan op zijn toppunt, zeg maar. En voor de ander was het dan weer Michael Jackson, meer bepaald met Black or White, dat er uitsprong, zowel ritmisch als qua muzikale perfectie. Dankjewel Elke voor het fijne interview. Zullen we ze nog eens draaien dan? Hè? Ah ja, hè. Met die gigantische hit van hun, waar ze nog niet van binnen zijn hoor.